Goeie alliëren en van harte welkom bij weer een nieuwe kerkendienst op deze snijn zo'n juni 2020. Het is boeten een beetje druilerig en mooi waar, denk ik dan toch om binnen samen deze dienst te beleven. Wat fijn dat jullie er weer bij binnen, zowel als je zorgen via de televisie, via het internet, als ik hartje via de radio. Van harte welkom. In deze dienst zal voorgaan Bernard de Lauw, de voorganger van onze gastgemeente, waar wel wekenlang wij deze kerkendienst verzorgen mij, de verbindingskerken hier in de Westerrijn. Organist Johan Krek Jerrekind en ik tijdens de dienst komt er nog een paar keer voorbij is Simon Schoon. En er is ook muzikale meewerking van Aarte en Bettina Griepstra. Misschien kun je hun nog wel herinneren in de allereerste kerkendienst toen we begonnen. Toen we het begin van deze bijzondere tijd, wien zei ik bij u toen we de eerste kerken vanuit de grote kerk in Kalmen dienen. En we ben ik tier geweest dat zij er van de morgen weer bij binnen. De collecte is, liek als vorige keer, bestemd voor MAF, de zendingsvliegers. En ik in deze chance zul je de opname nog een keer die maken is daar om hun werk zien te letten. En je weet, Bernard kan er nog meer over vertellen. En deze willen we nou ook al van harte bio aanbevelen. Wij willen jou hier rechtstreeks vanuit de Westerrijn een hele goeie, een mooie chance wensen en vooral een hele gezegende chance wensen. En u allemaal heel hartelijk welkom hier in de Verbindingskerk in de Westerrijn. En we vieren vandaag de zondag van de drie-eenheid. Zo is dat in de kerkelijke traditie bekend geworden. De Vader heeft de Zoon gezonden. Dat was kerst. De Vader en de Zoon hebben de Geest gezonden. Dat was Pinksteren. En vandaag, zo doen we dat in de traditie op de zondag na Pinksteren, beseffen we het mysterie, het bijzondere geheimenis van God. Dat Hij Vader, Zoon en Geest maar één God is. Daar denken we over na en daar zingen we over. Misschien zingt u thuis mee in uw hart of zelfs met uw mond. We hopen dat we een mooie dienst hebben. En om ons voor te bereiden is het goed om een moment stil te zijn. Zodat je even alle gedachten kan loslaten en je even op God kan richten. Zullen we een moment stil zijn en dan mag ik foto mijn groet uitspreken. In wat voor situatie we ook zijn, we mogen geloven en daaraan vasthouden dat onze hulp is in de naam van de Heer, die de hemel en de aarde en ook ons mensen gemaakt heeft. De Heer die trouw houdt tot in eeuwigheid. Nog nooit heeft onze God losgelaten wat zijn hand eenmaal begon. En daarom, lieve mensen thuis, broers en zussen, gemeente van de Heer Jezus, genade, zij u. En vrede van God de Vader, van Jezus Christus de Heer, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen.
Ere zij de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zullen we met elkaar bidden? Ere zij u, Vader in de hemel. U bent oneindig groot. We prijzen uw naam. We noemen uw naam met respect, maar u bent groter dan alles wat we kunnen verzinnen, bedenken. Alles wat er in deze wereld bestaat, u bent groter. U bent groter dan het heelal. U speelt met sterrenstelsels, zegt uw woord. O Vader, we aanbidden u. U bent oneindig. En u bent eigenlijk ook onbegrijpelijk voor ons. Wij zijn maar superkleine mensen. Zelfs volken zijn stofjes en wij zijn niet eens een volk. Wij zijn een klein mensje. Ieder is maar een klein mensje en we leven een ogenblik. En wie zijn wij dat we ook maar iets zouden begrijpen van u? Want u bent de Almachtige, de Eeuwige, de Oneindige. En u bent ook de Onzienlijke. Heer, hoe zouden we tot u spreken? Wat zouden we van u weten als u zich niet bekendgemaakt had? En daarom bidden we ook tot u, Heer Jezus, Zoon van God. Openbaring van de Vader, afstraling van zijn heerlijkheid. Heer Jezus, we bidden tot u. We zijn u zo dankbaar dat we door aan u te denken iets van de Vader kunnen begrijpen. En we zijn u zo dankbaar dat u op de een of andere wonderbaarlijke manier de Vader zichtbaar kan maken op ons niveau. Op ons kleine mensenniveau. Dat u al uw grootste heerlijkheid hebt afgelegd en aan de mensen gelijk geworden bent. Niet dat we dat begrijpen, maar we zien het resultaat, Heer. We zien hoe u rondwandelde in Israël en sprak. En toen begrepen we er in ieder geval iets meer van. En we bidden tot u, Heilige Geest. U die de Heer bent. U die levend maakt. U die uitgaat van de Vader en de Zoon. Heer, wij danken dat u dichtbij bent. Dat we niet hoeven te reizen om ergens in een tempel te komen, om daar dan te bidden. Maar dat u tegen ons zegt dat wij, ieder van ons, uw tempel mogen zijn. En dat u in ons hart wil wonen. En dat op die manier uw nabijheid voor ieder van ons beschikbaar is. Ik begrijp daar uiteindelijk niks van, Heer. Hoe dat kan. Dat u die oneindig groot bent en het heelal overstijgt, gewoon ook in ons hart en in onze gedachten wilt zijn. Wij danken u, Vader, Zoon en Heilige Geest, dat u als God zich met ons wil bemoeien. Dat u ieder van ons wilt aanraken. Heer, wij bidden u dan ook, wilt u wat niet goed is, wat tekortschiet, wat zondig is, wilt u dat vergeven. En we begrijpen, Heer, dat dat kan omdat u zelf de straf draagt. Omdat u aan het kruis verzoening bracht. We danken u dat u dichtbij wilt komen, omdat u zelf ons heiligt, zodat we uw tempel kunnen zijn. Heere, spreek tot ons. We bidden u of u deze morgen wilt laten merken dat u bij ons bent. Want u woont niet in een kerk en daarom is het wel jammer dat we niet in de kerk kunnen zijn, maar u woont in ons hart. Heer, wilt u nu bij iedereen thuiskomen? Heer, we nodigen u uit. Wilt u met uw Heilige Geest in de huiskamers komen? Wilt u zijn in de harten en gedachten en gevoelens van iedereen die kijkt en die zijn hart daarvoor opent? En wilt u dan tot ons spreken en ons bemoedigen en troosten? Wilt u onze God zijn, Vader, Zoon en Heilige Geest? Dat bidden we in Jezus' naam. Amen. Zoals net al werd gezegd door Bouke, zijn Ate en Bettina hier om voor ons te zingen en muziek te maken. Nou, hartelijk welkom. Fijn dat jullie er zijn. Jullie 2 liederen en je kunt jezelf wel aankondigen en er iets over vertellen. Goedemorgen allemaal. Fijn dat we deel mogen uitmaken van deze dienst. We gaan beginnen met een liedje waarvan de Westerener harten wel iets sneller gaan kloppen, denk ik. Want het is in het Westerener Friesk.
En het is geschreven door Aad zelf. Het is een liedje wat gaat over, ja, wat eigenlijk de dominee net al zei, over dat het zo onbegrijpelijk is dat die grote God naar ons omziet. Dat hij naar ons uitreikt en dat hij zijn zoon gaf om voor ons te sterven. En dat je dan soms afvraagt van ja, ben ik het wel waard? Doet hij dat echt voor mij? En zelfs al heb ik ja gezegd op hem, ik maak nog steeds fouten, ik doe nog steeds verkeerd. Wat moet u toch met mij? En als antwoord daarop ga ik dan een lied zingen over genade. Want dat is toch de enige reden en de enige manier waarop we bij de Vader kunnen komen. Door die grote genade dat Jezus zijn leven gaf en de weg opende voor ons. Och Heere God, wat maakt jou mij mee om? Och Heere God, wat maakt jou mij mee om? Ik heb het spul verrekte bot bedoeld. Ach Heer, jou weet, ik had geen meer verstaan. Och Heere God, wat maakt jou mij mee om? Mijn leven lang doch ik het al verkeerd. Ik die een oor en ik mijzelf zo zeer. Toch ik ben vrij en door mijn eigen zin. Maar ik wie een slaaf, fjot van oud begin. Ach Heere God, wat maakt jou mij mee om? Ik heb het spul verrekte bot bedoeld. Ach Heer, jou weet, ik heb geen meer verstaan. Ach Heere God, wat maakt jou mij mee om? Ach Heere God, wat maakt jou mij mee om? Ik heb het spul verrekte bot bedoeld. Ach Heer, jou weet, ik heb geen meer verstaan. Ach Heere God, wat maakt jou mij mee om? Nou ben ik zo bang, want ik zit zo vol kweer. Ja, mij is grif, geen greintje hopen meer. Of mij zelfs ik, mijn Julian en jouw zoon. Maar Heere God, wat maakt hij mij mee om? Amazing grace, how sweet the sound that saved
Wat een geweldige gedachte. Als we daar 10.000 jaar geweest zijn in de hemelse heerlijkheid als deze aardse tijd voorbij is. Als we daar 10.000 jaar geweest zijn en het is allemaal stralend en geweldig. Dan zijn we nog maar aan het begin van de lofprijzing van God. Dan hebben we nog oneindige tijd te goed om God te eren. We proeven iets van het geweldige. We weten het nog niet, want we leven nog hier. En we leven nog in soms wel moeilijke tijden, in een beperkte situatie. Maar we geloven wat er komt. Vorige week hebben we op Pinksteren waarschijnlijk op de een of andere manier wel gehoord over Petrus die een toespraak hield. Vandaag lezen we uit de brief die hij ongeveer 30 jaar later schreef. De eerste Petrusbrief en ik lees u de eerste paar verzen. 1 Petrus 1, vers 1 en 2. Van Petrus, apostel van Jezus Christus, aan de uitverkorenen die als vreemdelingen verspreid in Pontus, Galatië, Cappadocië, Azië en Bithynië verblijven, door God, de Vader voorbestemd, om geheiligd door de Geest, gehoorzaam te zijn aan Jezus Christus en met zijn bloed besprenkeld te worden. Genade zij u en vrede in overvloed. Dit is de schriftlezing en dit is het woord van God. Zalig zijn zij die dit lezen en hieruit leven. Amen. Zullen we weer luisteren naar een lied over deze Jezus die hier ook genoemd wordt. Jezus die alles voor ons mag zijn. Ate en Bettina, jullie mogen zingen. We gaan inderdaad zingen over Jezus, het lied Jezus Overwinnaar. Nu hoorde ik vanmorgen dat het lied deze week al vaker voorbij is gekomen. Nou, dat is mooi, want dan kent u het al. Dus dan kunt u het uit volle borst meezingen. Want het is echt een proclamerend lied over wie Jezus is en wat Hij heeft gedaan. En dat Hij overwinnaar is. Hij heeft alles overwonnen. Elke zonde, elke ziekte, elke pijn, zelfs de dood heeft Hij overwonnen. Hij is overwinnaar. We gaan erover zingen. Waar U verschijnt, wordt alles nieuw. Want U bevrijdt en geeft leven. Elke storm verstilt door de klank van uw stem. Alles buigt voor koning Jezus. U bent de held die voor ons strijdt. U bent de weg van overwinning. Elke vijand vlucht, ieder bolwerk valt neer. Naam boven alle namen, hoogste Heer. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. De duisternis ligt op door u. De duivel is door u verslagen. Dood, waar is je macht? Waar is je prikkel gebleven? Jezus leeft en ik zal leven. De schepping knielt in diepst ontzag. De hemel juicht voor onze koning. En de machten van de hel
weten wie er regeert. Naam boven alle namen, hoogste Heer. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Naam boven alle namen. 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 Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Jezus overwinnaar. Jezus overwinnaar. Ik wou al beginnen, maar ik dacht, ga eerst even zeggen dankjewel. Wat hebben jullie dat fantastisch gespeeld en gezongen. Dankjewel. Beste broers en zussen, luisteraars, kijkers, gemeenteleden. Petrus heeft een brief geschreven. Van Petrus, een apostel, iemand die is gezonden door Jezus. En hij schrijft een brief aan zijn medechristenen om hen te bemoedigen. En hij adresseert die brief aan de uitverkorenen. En dan komen er allemaal moeilijke woorden. Dat is altijd vervelend om voor te lezen. Die als vreemdelingen verspreid in Pontus, Galatië, Cappadocië, Azië en Bithynië verblijven. En misschien herkent u ze wel, die plekken. Want die woordjes, ook al weten we niet eens precies waar het ligt. Het ligt in Turkije. Het is eigenlijk het huidige Turkije grotendeels. Maar die woordjes die kennen we uit het stuk wat we verleden week gelezen hebben. In heel veel kerken, dus ook als u niet gekeken hebt, dan weet u het wel. Dat zijn die volken die daar allemaal aan het luisteren waren op de eerste Pinksterdag. Die kwamen uit deze streken. En op de eerste Pinksterdag hebben ze Petrus, die ook deze brief schrijft, horen zeggen tegen hen, keer u af van uw huidige leven. Dat was zijn oproep. En nu, 30 jaar later, nu schrijft hij ze. En ik denk dat je kunt zeggen, die mensen hebben dat gedaan. Ze hebben zich niet alleen op die eerste Pinksterdag afgekeerd en zich laten dopen.
Maar ze zijn ermee doorgegaan, want Petrus die zegt, ik weet hoe jullie leven. Jullie leven nu in jullie eigen dorpen en steden als vreemdelingen verspreid. Dat is toch wat? Jullie zijn weer thuis, maar jullie zijn vreemdelingen, want jullie zijn veranderd. Er is iets met jullie gebeurd. Sinds jullie met Jezus leven, is je leven zo anders geworden dat je niet meer hetzelfde bent als zonder Jezus. En ben je dus ook niet meer gewoon in het dorp wie je was. Mensen zeggen ook, ja, hij is wel anders. Jullie leven als vreemdelingen. Nog in de wereld, maar niet meer van de wereld. Gij geheel anders. Gij hebt Christus leren kennen. En Petrus zegt, ik wil jullie bemoedigen. Want dat is niet makkelijk. Als je anders leeft dan je van nature zou leven, en als je anders leeft dan men gewoon vindt, omdat je Jezus volgt. Als je dus een vreemdeling bent, dan moet je goed begrijpen, dan ben je uitverkoren door God. Dan heeft God dus bedacht dat hij jou dat wil geven, dat andere leven. Dan heb je dus een opdracht gekregen. En als uitverkorene leef je dan als vreemdelingen. En zegt Petrus, bedenk dan, God is met je bezig. En dat is geweldig. Dat is moeilijk, dat is soms moeilijk, maar het is geweldig om te bedenken dat God zich met ieder van ons echt bemoeit. Hij kent uw leven, hij weet wie u bent en hij wil helpen om anders te worden. Gij geheel anders, gij hebt Christus leren kennen. En Petrus beschrijft dat dan. Dat in dat tweede blokje, dat hieronder staat, beschrijft hij hoe God aan het werk is. Hij zegt, God de Vader heeft jullie voorbestemd. Het klinkt wel heel zwaar dogmatisch, voorbestemd. Er staat het hele mooie woord prognose. God de Vader heeft een prognose. Een dokter heeft ook wel eens een prognose. En dan zeg je, hoe lang is het nog? Dat is een prognose. Maar hier gaat het over een andere prognose. God de Vader heeft een prognose. Hij heeft een plan met je leven. Hij heeft ideeën over hoe jij gaat veranderen als je met Jezus gaat leven. En dan legt Petrus het uit. Dat komt dan doordat de Heilige Geest gaat werken. Die gaat je heiligen. Die gaat je veranderen. Zodat het resultaat zal zijn, dat staat ook in dit vers, dat je meer gehoorzaam zult worden aan Jezus Christus. En dat is natuurlijk een gigantische verandering. Wij worden geacht te gaan doen wat Jezus zei. We zijn gehoorzaam aan hem. Kunnen we dat helemaal? Petrus weet ook wel dat dat soms misgaat en dan noemt hij daar onmiddellijk achteraan gehoorzaam, maar bijna voor zover dat nog niet lukt, worden wij besprenkeld door het bloed en krijgen wij vergeving. En zo beschrijft hij dat God aan het werk is in die mensen die in het geloof als vreemdeling aan het veranderen zijn. En ik weet niet of u zo naar uzelf durft te kijken, maar dat gebeurt nu nog precies zo. Sommige mensen hebben verleden week echt heel serieus tegen God gebeden. Heer, help mij, ik wil mij wel afkeren van mijn leven. Ik wil wel echt met u leven. Dat is een eerste begin. Misschien een opnieuw toewijden aan God. En dan is God aan het werk. Het is mooi om dat te beseffen. En nou vind ik het boeiend op deze zondag van de drie-eenheid hoe Petrus dat dan onder woorden brengt. Dat is eigenlijk, als je erop let, opmerkelijk. Als je het even ziet, dus Johan Cruijff waarheid, dan zie je het. Maar hij zegt niet gewoon, God is aan het werk en God doet van alles. Maar hij formuleert het veel preciezer. Hij zegt Vader en Geest en Jezus Christus, de Zoon. Dus hij bemoedigt ze dat God aan het werk is, maar hij wijst er dan op dat God als een vader werkt. En door de Geest werkt. En dat het de Zoon is aan wie je gehoorzaam bent. En dan realiseren wij ons
als we dat zo naast elkaar zien staan, dat hij spreekt over wat wij zijn gaan noemen de drie-eenheid. Nou, dat is echt zo'n lastig theologisch onderwerp. Goeie Mickey. Ik hoor mensen het al zeggen. Nou, ik is vreselijk vaag over praten. Nou, wat een geëmel. Ik begreep er toch niet van. Voor de Hollanders, laat maar zitten de Heilige Geest. Vader, Zoon, drie-eenheid. Ik praat wel over God, dat is veel makkelijker. Ja, het is ook ingewikkeld. Het is een mysterie. Tegelijkertijd, er zijn kerkscheuringen geweest over de discussies over de drie-eenheid. Er zijn mensen voor op de brandstapel gegaan. En tegelijkertijd, als je er rustig over gaat nadenken, dan zul je begrijpen dat het eigenlijk over de kern gaat van wat wij geloven. Daarom zijn er ook prachtige liederen over geschreven. Eer aan de Vader, eer aan de Zoon, eer aan de Heilige Geest. Drievuldig God die één in wezen zijt. Lofliederen, om wat je niet kan zeggen kun je soms wel zingen. Maar het blijft lastig. Kerkvader Augustinus, die daar heel veel over nagedacht en geschreven heeft, die schreef, als je de drie-eenheid ontkent, dan verlies je je ziel. Zo fundamenteel is het wel. Maar als je de drie-eenheid probeert te begrijpen, dan verlies je je verstand. Nou, en hij was een slimme gast. Dus als hij dat zei, met alles wat hij erover geschreven had, dan voel je wel aan. Dit is niet een makkelijk onderwerp. Dus we moeten maar dicht bij de Bijbel blijven. Maar er wel iets over zeggen. Dat is lastig. Ik ben vandaag voor u misschien meer een leraar dan een herder. Hè? Een dominee is een herder, een leraar. Vandaag is het een beetje meer leraar. En het doet mij denken aan rijlessen. Niemand heeft zin in de theorielessen. Maar ja, als je eenmaal in de auto stapt, dan moet je toch een beetje weten hoe het zit met wie de voorrang heeft. En op een bepaalde manier moeten we wel even nadenken over wat zeggen we nou eigenlijk. We hebben het over de drie-eenheid, drievuldig God die één in wezen zijt. Maar laten we dicht bij de Bijbel blijven. Nou ja, dan hebben we het ook gelijk moeilijk, want in de Bijbel, en dat weet u allemaal, komt het woord drie-eenheid niet voor. Ja. Maar we zien God. We zien God aan het werk in de Bijbel. God openbaart zich in de Bijbel, laat zien wie die is, doet allerlei dingen. Mensen spreken namens hem. Nadat God eertijds vele malen en op vele wijzen tot de Vader gesproken had, zo begint de Hebreeënbrief. Dus God maakt op allerlei manieren duidelijk wie hij is. Maar uiteindelijk heeft hij gesproken door de Zoon. En toen werd het ingewikkeld. Want van het moment af dat Jezus op het toneel verschijnt, moeten wij eigenlijk gaan nadenken over wat we toen maar zijn gaan noemen de drie-eenheid. Laten we eens kijken. We lezen een stukje uit Johannes over wat Jezus aan het zeggen en het doen is. Maar Jezus zei, ik lees het u even voor, mijn Vader werkt aan één stuk door, daarom doe ik het ook. Vanaf dat moment probeerden de Joden hem te doden, omdat hij niet alleen de Sabbat ondermijnde, dat was een discussie die ze net gehad hadden, maar bovendien God zijn eigen Vader noemde. En dat begrepen ze drommels goed, en zichzelf zo aan God gelijkstelde. Dus daarom gingen ze helemaal op tilt. Omdat ze zijn preken hoorden en zijn manier van doen en de claim die hij erbij had. Ik lees verder in vers 19. Jezus reageerde hierop met de volgende woorden. Waarachtig, het is echt waar wat ik zeg. Ik verzeker u, de Zoon kan niets uit zichzelf doen. Hij kan alleen doen wat hij de Vader ziet doen. En wat de Vader doet, dat doet de Zoon op dezelfde manier. Dus Jezus die presenteert zichzelf en zegt,
ik en de Vader, wij zijn precies identiek. We zijn 2 handen op 1 buik. De Zoon is sprekend de Vader. En dat irriteerde mensen. Ik lees verder, vers 21. En nou wordt het echt heftig. Als je het over een mens hebt die iets zegt wat eigenlijk alleen voor God kan gelden. Want Jezus zegt, want zoals de Vader doden opwekt en levend maakt, zo maakt ook de Zoon levend wie hij wil. De Vader zelf velt over niemand een oordeel. Hij heeft het oordeel geheel aan de Zoon toevertrouwd. En dan, dus als dat oordeel komt, op het moment van het einde van de tijden, dan zal iedereen de Zoon eer betuigen, zoals men de Vader eert. En om dan het maar in te koppen, maakt Jezus de laatste statement ook nog. Wie de Zoon niet eert, eert ook de Vader niet die hem gezonden heeft. Nou, in goed Holland zou je zeggen, dat kunnen ze in hun zak steken. Want Jezus spreekt over zichzelf op een manier zoals je alleen over God kan spreken. Wie durft er nou te zeggen dat hij de dood in zijn controle heeft en dat hij de doden kan opwekken? Wie zou er durven zeggen dat het oordeel over alles, over alle mensen, aan hem is toegedeeld? En wie mag er geëerd worden zoals je God eert? Je mag alleen God eren. Alleen de Heere God zult u eren. Alleen voor hem buigen. Nou zegt Jezus, je mag voor mij buigen. Ja, maar daarmee zeg je dat je God bent. En dat zei Jezus dus ook. En toen werd het ingewikkeld. Op z'n zachtst gezegd, zeer ingewikkeld. De Heer is God. Gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. Gij zult u voor die niet buigen, nog geen dienen. En nou zegt Jezus, voor mij mag je wel buigen. Mij moet je wel dienen. Ik ben net als de Vader. Ik ben eigenlijk de Vader, maar in mensengedaante. Het is onbegrijpelijk, maar ik ben God. Er is 1 God. En Jezus is ook God. Hoe kan dat nou? Er zijn heel wat theologen die daarover nagedacht hebben. En die verwijzen naar 1 heel bijzonder moment. Dat bij ons denken het niet makkelijk maakt, maar daar zien we iets van de ingewikkelde veelzijdigheid van God. Dat is bij de doop in de Jordaan. Daar wordt dat misschien wel het mooiste zichtbaar. Toen Jezus uit het water omhoog kwam, toen gebeurde er iets heel wonderlijks. Toen ging de hemel open en toen daalde de duif, de Heilige Geest, die de verbinding met God symboliseerde, die daalde neer. En een stem kwam uit de hemel die zei, deze is mijn zoon. En op dat moment zag je de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, alle 3 tegelijkertijd. Dat heeft theologen wel verbijsterd, maar ook geholpen om erover na te denken. Want je zou nog kunnen zeggen, kijk, toen Jezus op aarde was, was dat gewoon God met een jasje aan van een mens. Dat zou kunnen. Maar de theologen zeiden dan, nee, dat zie je bij de doop in de Jordaan. Toen Jezus op aarde was, was de hemel niet leeg. Dus hoe God dat gedaan heeft, heeft hij het gedaan. Maar er was dus een Vader in de hemel, een geest die rondvloog. Denk maar aan die duif. En Jezus was daar. En alle 3 zijn ze 1. Maar hoe kan dat nou? Hoe kan 3 nou 1 zijn? En hoe kan 1 nou 3 zijn? God is zo veelzijdig dat hij zich kennelijk zo uitdrukt. In de Bijbel wordt het niet uitgelegd. Er is geen theorie die wordt uitgelegd. Dus we worden in die zin niet geholpen. Er staan gewoon Bijbelteksten die
praten over Vader, Zoon en Geest alsof dat gewoon allemaal bij elkaar één zo is. Dat is het dan. Kijk bijvoorbeeld naar Galaten 4 vers 6. Daar schrijft Paulus over bidden. Over iets wat we allemaal wel gewoon weten. Hè? Je vouwt je handen en je denkt, ik ga nu tot God bidden. En Paulus beschrijft wat er dan gebeurt. Hij zegt, omdat u kinderen bent, hè, heeft God ons de geest van zijn Zoon gegeven, die Abba, Vader roept. Dus Paulus die pakt als het ware dat zinnetje uit wat we allemaal zouden kunnen kennen. Laten we bidden tot God. En dan zegt hij, weet je wat er dan gebeurt? God is in de hemel. Maar wij gaan dan bidden in ons binnenste. Want in ons binnenste is God ook. Dat is zijn Heilige Geest. En dat is niet alleen maar gevoel of zo, maar dat is de geest van Jezus. En daardoor zeggen wij tegen God, Vader. En opeens zie je ze alle drie bij elkaar. De geest van Jezus, die maakt dat we Vader zeggen. En hij legt het verder niet uit, maar opeens zie je hier wat wij eigenlijk zijn gaan noemen de drie-eenheid. Die zie je hier gewoon verschijnen. Zonder eigenlijk ook veel problemen. Misschien zegt hij wel, daar heb ik er nooit over nagedacht. En ik denk dat klopt. Daar hoef je eigenlijk ook niet over na te denken. Maar je ziet dat het zo beschreven wordt hoe God werkt. God die in actie is. Die verschijnt dan. En werkt op zo'n manier dat je soms zegt, dat is de Vader. En dan, dat is de Zoon. En dan, dat is de Geest. Dat zijn allemaal manieren waarop God met ons omgaat. Laat zien wie die is. Openbaart wat hij wil. Kijk, zo eindigen wij elke kerkdienst met een zegen. En die zegen die maakt ook duidelijk hoe God in al zijn veelzijdigheid met ons bezig is. Dan zeggen we de genade van de Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest. Dan beschrijven wij dus dat God in al zijn veelzijdigheid op allerlei manieren bij ons betrokken is. En dan gebruiken we de woorden van de drie-eenheid, om het maar zo te zeggen. En misschien de wel bekendste plek die we kennen waar het over de drie-eenheid gaat, is de doop. Want we dopen in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. De volheid van God in al zijn veelzijdigheid. Ja, en nergens in de Bijbel wordt dan een theorie gegeven. Nergens wordt gezegd, zo zit het en u kunt het op die manier begrijpen. Er wordt gewoon verteld, God is aan het werk. Als je nou niet oplet en je leest gewoon het Nieuwe Testament en je ziet het allemaal gebeuren in het Oude Testament en het Nieuwe Testament, dan zou je zomaar denken, en dat is ook een verwijt wat wel gemaakt wordt, dat je 3 goden hebt. Dat je eigenlijk altijd met 3 te maken hebt. De Vader die heb je in het Oude Testament, de Zoon in het Nieuwe en tegenwoordig hebben we dan de Geest. En die zijn een beetje zo naast elkaar of zo. En die hebben ook wel veel met elkaar te maken. Maar als je niet oplet, zijn het er 3. En daarom moet je eigenlijk heel goed lezen. En dit hoort een beetje bij de theorie van de rijlessen. Als je goed leest, dan zie je dat er meer aan de hand is. Laat ik u een vraag stellen. Denkt u eens even aan de schepping. Wie is de schepper? Nou, antwoord is voor een goede kerkganger niet zo heel moeilijk. Want onze geloofsbelijdenis begint zo. Ik geloof in God de Vader, de Almachtige, de schepper van hemel en aarde. Dus dat lijkt het goede antwoord te zijn. God de schepper is de Vader. Maar als je dan in de Bijbel gaat lezen en je kijkt in Genesis 1... dan zie je dat beschreven wordt in Genesis 1... dat de geest van God zweefde over de wateren. Dan zie je, de geest is bezig te scheppen. En Johannes, die dat vertelt in zijn evangelie, in Johannes 1... die zegt,
In den beginne was het woord. Het woord was bij God, het woord was God. En door dat woord zijn alle dingen geworden die geworden zijn. Woord? Ja, zegt Johannes, het woord dat vlees geworden is en onder ons gewoond heeft, dat is Jezus. Dus Johannes zegt met zoveel woorden dat Jezus bij de schepping betrokken was. Door het woord is Jezus, werd alles geschapen. Door de geest die zweefde over de wateren, schiep God de Vader alles. Vader, Zoon en Geest waren samen aan het werk. Met z'n drieën en toch maar één God. Tweede voorbeeld. Denk eens aan de verlossing. Aan wie hebben wij onze verlossing te danken? Nou, het goede antwoord lijkt te zijn aan de verlosser. En dat is Jezus. Jezus is de verlosser. Maar als je aan Jezus vraagt, bent u nou de verlosser? Dan zegt Jezus, ja, alles wat ik doe, doe ik omdat de Vader het mij voordoet. En ik voer eigenlijk het plan van de Vader uit. Zie, hier ben ik om uw wil te doen. En hij bad in Getsemane, niet mijn wil, maar uw wil geschieden. Dus de verlossing is het plan van de Vader. En tegelijkertijd staat in Hebreeën zelfs met zoveel woorden beschreven dat Jezus zichzelf als een offer heeft gebracht aan God door de eeuwige geest. Dus in de Bijbel wordt de verlossing beschreven door God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Heel God is daarmee bezig in al zijn veelzijdigheid. Laatste voorbeeld, om het even goed te begrijpen. Het is echt een soort bijbelschool vanochtend. Denk maar eens aan de openbaring van God. Hoe laat God zien wie hij is? Nou, het antwoord lijkt te zijn door de Zoon. Want bij de doop in de Jordaan, ik heb het net nog genoemd, kwam er een stem uit de hemel. Dan zei de Vader, dit is mijn Zoon, de geliefde, luister naar hem. Hij gaat het je vertellen, hij gaat het duidelijk maken, hij gaat erover preken, hij gaat het doen. Luister naar hem. En Jezus heeft het laten zien wie de God is. Hij heeft gepreekt, hij heeft wonderen gedaan. Maar toen het erop aankwam, zei Jezus, nog veel heb ik u te zeggen, maar je kunt het thans niet dragen. Ik heb nog veel meer over God te vertellen, maar jullie kunnen het nog niet begrijpen. Maar als hij komt, de geest der waarheid, dan zal hij u de weg wijzen tot de volle waarheid. Dus Jezus wijst naar de Heilige Geest. En zegt, de volle waarheid, die krijg je bij de Heilige Geest. Nou ja, dan gaan we naar de Heilige Geest toe en dan zeggen we, Heilige Geest, hoe zit het nou precies? De volle waarheid krijgen we van u. En dan zegt de Heilige Geest, ja, nee. Ik spreek eigenlijk alleen over Jezus. En dat had Jezus ook voorspeld. Hij zal uit het mijne nemen. Hij zal niet uit zichzelf spreken. Hij zal uit het mijne nemen en dat aan u verkondigen. Oh, dus dan moeten we weer naar Jezus toe. Dus dan gaan we weer naar Jezus toe. Zeggen we, Heer Jezus, de Heilige Geest stuurt ons. En die zegt dat we bij u moeten zijn om te horen over God. En dan zegt Jezus, ja, maar kijk, ik doe alleen wat ik de Vader hoor zeggen en doen. Dan zeggen we, Vader, we schijnen bij u te moeten zijn om meer te weten. En dan zegt de Vader, nee, ga naar de Zoon. Die zal u alles vertellen. Dit is de geliefde, luistert naar hem. Is dat niet komisch? Ik vind dat prachtig. Ze verwijzen heel tijd naar elkaar. Het is een soort rondje. Het is van het kastje naar de muur zou je zeggen. Maar het is een soort rondje. Zo zijn ze zelfs één. Dat alles wat de Vader doet, doet de Zoon, doet de Geest. En ze doen niks alleen, ze doen het echt samen. En je kunt het altijd van een andere kant bekijken. En dan zie je hetzelfde met een beetje ander perspectief. Nog een keer. En dat gaat als een rondje door. De oude theologen die hadden er zelfs een voorbeeld bij. Die zeiden, het is eigenlijk net als met zo'n ronde dans in het Midden-Oosten. En dat ik weet niet hoe dat hier precies gaat op bruiloften. Misschien gaat het net wat anders. Maar zo'n ronde dans, die gaat in grote cirkels rond. En als je je vinger erop zou leggen en zegt, kijk
Kijk, daar heb je de vader. Ondertussen draait de rondedans. Oh nee, dat is de zoon. Oh nee, nou hebben we de geest al. Oh, daar hebben we de vader weer. En dat gaat zo rond, zeiden dan de oude theologen. Als het maar hard genoeg gaat, dan zie je het verschil niet meer. Dan zijn vader, zoon en geest gewoon één. En dat is precies wat eigenlijk, hoe God zich openbaart. Nou, zo probeerden ze het een beetje te beschrijven. Talloze voorbeelden. Dat rondedans, dit is nou één voorbeeld. Er zijn heel veel voorbeelden. Om het een beetje begrijpelijk te maken. Ik durf niet te zeggen dat ik het begrijp. Hoe kunnen nou 3 één zijn en hoe kan 1 3 zijn? Is dat erg als je het niet begrijpt? Ja, ik denk, wees dan maar nuchter. Er zijn heel veel dingen die ik niet begrijp. Ik begrijp ook niet hoe een televisie werkt. Of hoe een computer werkt. Ik weet er een beetje van. En ik weet als je op een knopje drukt, dan gaat het scherm aan. Maar hoe dat precies gebeurt, weet ik ook niet. Wat er gebeurt, weet ik wel. En zo is het een klein beetje met God ook. Met alle respect, ik zie wat er gebeurt. Ik zie dat God op allerlei manieren probeert duidelijk te maken hoe hij van ons houdt. En hoe hij dat doet door als een zoon te verschijnen. Hoe hij dat doet door de uitstorting van de geest. En uiteindelijk is de Vader ontoegankelijk, dus we zijn dankbaar. Wat er gebeurt, zie ik en begrijp ik iets van, maar hoe dat allemaal kan? Nou vind ik het ook niet zo heel spectaculair als je zegt, nou, ik begrijp God niet. Dan zou ik zeggen, nou, dan heb je het begrepen. Want wie zou nou zeggen dat hij God begrijpt? Dus ik kan het wel geloven. Maar ja, soms kunnen voorbeelden helpen. Laten we even heel snel, zo'n beetje tegen het eind van de preek, een paar voorbeelden pakken. Om te kijken, hoe kan 3 nou 1 zijn? En hoe kan 1 nou 3 zijn? Nou, een heel mooi voorbeeld is het voorbeeld van licht. Als je 3 kleuren licht bij elkaar zet, dan zie je opeens in het midden wit licht. Dan zijn die kleuren dus kennelijk in elkaar samen wit. Wonderlijk, hè? En als je dan een prisma zou gebruiken, dan kun je dat witte licht weer uitvouwen. En dan blijkt in dat witte licht, blijkt dus ook rood te zitten. En ook groen en ook blauw. Nou, zoiets kan dus ook in het gewone leven. Dus dat helpt al iets om te zeggen, ja, 3 kan soms 1 zijn. Ander voorbeeld ziet u daaronder staan. Dat is het voorbeeld dat je kunt gebruiken als je het over rollen hebt. Willem-Alexander is een vader van de prinsesjes. Maar hij is ook een kind, een zoon van koningin Beatrix. En hij is tegelijkertijd de man van koningin Maxima. En hij is in elk van die rollen verschillend, want hij is naar zijn prinsesjes toe niet hetzelfde als naar zijn eigen moeder. En toch is hij 1 persoon. Dus daar zie je ook een voorbeeld hoe 3 1 kan zijn. Nou, het is maar een voorbeeld. Een voorbeeld wat mij altijd heel is aangesproken is het voorbeeld in de muziek van een akkoord. Als je een akkoord pakt en je hebt 3 tonen, bijvoorbeeld een C, een E en een G, en die sla je aan op de gitaar, dan klinkt dat als 1 geluidje. Maar de muziekkenner weet, ik hoop tenminste dat een C, een E en een G samen een C-akkoord is. Ja, de organist zegt het klopt, Simon zegt het klopt. Dan klinkt dat voor de ongeoefende hoorder als 1 geluidje. Dat is dan een harmonieus akkoord. Maar het zijn eigenlijk 3 tonen. Nou, dat vind ik dus al een mooi voorbeeld. Nou, het laatste voorbeeld wat ik noemen wil, is het voorbeeld van de zon. En dat komt eigenlijk al uit de Bijbel, uit Hebreeën 1. De zon is ontoegankelijk. Niemand kan naar de zon toe. De zon is zo heet, zo groot, dat is ontoegankelijk. En God is als een ontoegankelijk licht. En tegelijkertijd kun je gewoon hier in het gras gaan zitten en zeggen, oh, wat zit ik heerlijk in de zon. Zit je dan in de zon? Ja, je zit in de zon, maar je zit niet in de zon. En als je je ogen dicht doet, dan voel je zelfs de warmte. Nou, zo zeiden ze al in het Nieuwe Testament. Je hebt God die in een ontoegankelijk licht woont, als de zon. En Jezus is de afstraling van zijn wezen. Dat is als het ware een zonnestraal. Dat is ook de zon, maar wel de zon die je kan verdragen. En dan voel je hem van binnen, de warmte van de zon.
Wat een mooi voorbeeld over de drie-eenheid. En dat is allemaal de zon en toch is het steeds wat anders. Wat doet dat met ons? Ik denk dat we gewoon groot moeten denken. En nou geef ik u het allermooiste voorbeeld, tenminste vind ik het allermooiste voorbeeld van C.S. Lewis, de Engelse apologeet, die heeft beschreven hoe hij zegt, je moet gewoon je denken op een hoger niveau plaatsen. Kijk eens naar deze vierkantjes. Een hele serie vierkantjes. Hoeveel zie je er? Als het goed is, zie je er 6 vierkantjes. Kijk even naar Bouke of dat ook lukt. 6 vierkantjes. En hoe zou je nou kunnen zeggen dat die 6 vierkantjes samen één zijn? Nou, dat kun je niet zo makkelijk zeggen. Je zou ze op een andere manier kunnen neerleggen. Als je ze wat verschuift, kun je zeggen, ja, dan zijn ze in ieder geval samen één kruis. Als je nou zondagschooljuffrouw bent, of gewoon juffrouw of meester, dan zie je er waarschijnlijk al meer in. Want iemand met een kennersoog ziet onmiddellijk wat dit echt is. Dit is een doosje. Dit is een kubus. Maar dan moet je even op een ander niveau denken. Hè? Technisch gesproken, dan moet je even van 2 dimensies naar 3 dimensies. Als je op een hoger niveau gaat denken, dan kun je opeens zien dat die 6 losse blokjes samen 1 kubus zijn. Maar dan moet je wel op een hoger niveau denken, een dimensie erbij. En de wiskundigen die zeggen, je kunt rustig nog meer dimensies toevoegen. Dat kun je met je verstand wel niet meer gebruiken. Maar als je meer dimensies toevoegt, 4, 5, 6, 10 dimensies, je kunt er zelfs in rekenen, dan kun je op die manier in ieder geval meer begrijpen dan je kan begrijpen. En op een bepaalde manier denk ik dat we dat ook met God moeten doen. Dan moeten we op een hoger niveau komen. Zoals u dat, u ziet dat hier zo naast mij draaien. Je kunt niet eens meer zeggen, hoeveel van die vierkantjes zijn dat nu? En hoe zit dat nu? En dit is maar gewoon een klein filmpje. Als je op een hoger niveau gaat denken, dan kun je gaan begrijpen, iets kan één zijn, terwijl het toch voor een mens op zijn gewone, simplistische niveau, terwijl het gewoon toch 3 verschillende personen zijn. Nou ja, dat is dan een manier om het te zeggen. Nou, dat is een beetje de theorie. En zo hebben theologen geprobeerd onder woorden te brengen. Maar eigenlijk zijn de meeste boeken die over de drie-eenheid gaan altijd ingewikkeld met hetzelfde einde. Want waar gaan al die boeken uiteindelijk van theologen op uitkomen? Dat ze zeggen, we moeten God aanbidden. En als je gaat bidden, dan heb je eigenlijk op een hele gewone, doodeenvoudige manier met de drie-eenheid te maken, haast zonder dat je het doorhebt. Dus als je je handen vouwt, eigenlijk doe je dan wat een theoloog bijna niet kan, dan begrijp je iets van de drie-eenheid. Want dan weet je, God is in de hemel. Hij is ver af, maar hij luistert naar mij. Maar hij is ook in mijn hart, door de Heilige Geest. En als ik het allemaal niet kan voorstellen, en wie zou het kunnen voorstellen, dan mag ik aan Jezus denken. Dus door Jezus voor ogen te hebben, zijn geest te voelen in mijn hart, kan ik bidden tot de Vader in de hemel. Precies wat Paulus schreef. En dan heb je eigenlijk de drie-eenheid zonder dat je een theoloog hoeft te zijn. En dat is maar goed ook. En op die manier prijzen wij God, Vader, Zoon en Heilige Geest vandaag op de zondag van de drie-eenheid. Uit hem, door hem en tot hem zijn alle dingen. Amen. Wij gaan weer een lied zingen. De eerste zin zegt in de naam van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam van de Geest. Dus dat past heel mooi bij de preek. Het laatste staartje van de preek spreekt mij als aanbidder natuurlijk heel erg aan. Want ik weet dat als we bidden, dat we aanbidden, dat we daardoor een ander perspectief krijgen. Dat we anders naar de situatie om ons heen kijken. Dat we het anders beleven, anders ervaren. Dat het de kracht van bidden, van aanbidden, is dat we inderdaad het van een
hoger niveau bekijken, van een ander niveau bekijken. En dit refrein zegt, God maakt vrij. We leven nu in een tijd waarin vrijheid constant ter discussie staat. Zijn we wel werkelijk vrij? We krijgen allemaal regeltjes en wetten opgelegd. Hier mag je niet naartoe, daar mag je niet staan, je mag elkaar niet aanraken. En we voelen ons misschien helemaal niet vrij. Maar zijn we eigenlijk wel echt ooit vrij geweest, ook voor corona? Volgens mij kunnen we alleen in Hem echt vrij zijn. Want dan hebben we dat goddelijke perspectief. Dan kunnen we anders naar de dingen kijken, kunnen we anders naar elkaar kijken. God maakt vrij. Hij maakt echt vrij. In de naam van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam van de Geest. Voor uw troon zijn wij hier gekomen en verhogen uw naam. U geeft ons genade, u roepen wij aan. Hoor ons loflied, Heer, onze dank weer klinkt. Engelen buigen neer, uw gemeente zingt. En u draagt ons hoog op uw vleugels mee. Heel de wereld ziet het. God maakt vrij. God maakt vrij. In die hoop leven wij. In de naam van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam van de Geest. Voor uw troon zijn wij hier gekomen en verhogen uw naam. U geeft ons genade, u roepen wij aan. Hoor ons loflied, Heer, onze dank weer klinkt. Engelen buigen neer, uw gemeente zingt. En u draagt ons hoog op uw vleugels mee. Heel de wereld ziet het. God maakt vrij. God maakt vrij. In die hoop leven wij. Ons verdriet wordt een lied. God maakt vrij. God maakt vrij. Hoor ons loflied, Heer, onze dank weer klinkt. Engelen buigen neer, uw gemeente zingt. En u draagt ons hoog op uw vleugels mee. Heel de wereld ziet het. Ja, de wereld ziet het. God maakt vrij. God maakt vrij. In die hoop leven wij. Ons verdriet wordt een lied. God maakt vrij. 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 Dankjewel weer. We komen bij de collectes aan. Ook nu is de collecte weer voor MAF, voor MAF zendingsvliegers. Het is niet makkelijk om in grote gedeelten van de wereld te wonen waar geen toegang tot je dorp of je stad is. Heel veel mensen wonen geïsoleerd, niet alleen door COVID-19, maar gewoon omdat de wegen onbegaanbaar zijn of misschien nooit bestaan hebben of omdat er oorlog is. In al die omstandigheden vliegt MAF over die barrières heen om mensen te bereiken met het evangelie. In deze tijd is dat extra moeilijk.
Net zoals ik verleden week ook al tegen u gezegd heb. KLM krijgt steun van de overheid. Want anders hou je die vliegtuigen niet nu aan de grond en straks weer in de lucht. Maar MAF krijgt geen overheidssteun. MAF leeft van de giften van christenen. Daarom van harte bij u aanbevolen. Het kost wat moeite, want u moet even een overschrijving doen. En als u denkt, ja, maar we hebben verleden week al gedaan. Dan zou ik zeggen, ja, maar ook deze week willen mensen weer eten. Wonderlijk genoeg willen ze elke dag eten. Dus misschien ook deze week toch nog een gift. Als u dat zou willen overwegen, kunt u dat doen door het over te maken op het op banknummer wat hier in beeld staat. U kunt het ook bereiken door te scannen. U kunt ook naar kerkcollecte.com gaan. Er zijn allerlei manieren. Kijkt u even mee, een paar minuten, naar wat MAF doet. My name is Safiri. I come from Katse, which is in the heart of the mountains. The mountains are far. It can take 3 days for people in some of the villages to get to the nearest city. Before MAF, it took me that long to reach them. Isolation is so much more than separation. In many places around the world, isolation means being entirely cut off. Individual people and entire communities completely removed from the outside world, from basic human needs, and from the message of the gospel. Separated by geographic, political, and even religious barriers. Mission Aviation Fellowship works to overcome isolation. So even people living in the most remote places can respond to the gospel. Since 1945, MAF has used the tools and talents God has given us to reach isolated people. Flying airplanes, developing technology, delivering related training have opened doors for our missionaries and the churches and organizations we serve to overcome isolation so the hearts of these people might be filled with the love of Jesus. From MAF's first flight by Betty Green to Nate Saint and 4 others making the ultimate sacrifice to bring the gospel to the jungles of Ecuador, to finding technology solutions like radios, VSATs, and sophisticated mobile apps to overcome barriers separating people from knowing God. MAF missionaries leave behind friends, families, and all that is familiar to follow Christ, and take His love to the farthest corners of the planet. It took me a while to become a Christian, but after I did, I wanted others to know. So I went back to the villages to share Jesus' love with them. The needs are great here. If a woman has a baby, if someone gets hurt, they have no way out. They would not be able to make it. When MAF comes, everything changes. MAF works so that individual lives, churches, and communities can be transformed by the love of Jesus Christ. Working alongside our many partners to bring medical care, community development, Bible translation, evangelism, and ultimately hope to places where there is none. Mission Aviation Fellowship continues to share Christ's love from deep jungles to rugged mountains to war-torn countries. Because we believe everyone deserves access to basic human needs. Everyone deserves a chance to hear the name of Jesus Christ. God has brought hope to a place where there was no hope, and it impacted these people.
it changed me. Ja, het is geweldig om dit te zien. En ik moet eerlijk zeggen, ik krijg er heimwee van. Want ik mocht 11 jaar lang in Oost-Afrika werken bij MAF. Als regiodirecteur van MAF. En ik kan u zeggen, echt met de hand op mijn hart, dat als u geld geeft aan MAF, dat mijn oude collega's, mijn vrienden, er alles aan zullen doen om dat geld heel zorgvuldig ook te laten terechtkomen waar het nodig is. Van harte aanbevolen en u ziet de nummers staan. Kerkcollecte.com, daar kunt u ook terecht om het in te vullen. Ik wil een paar mensen bedanken. Nou, uiteraard Ate en Bettina. Simon, die zometeen nog gaat spelen. En het team van RTV NOF, samen met het team van onze verbindingskerken, die deze dienst weer mogelijk maken. Ik wil ook iemand anders bedanken. Dat is een beetje ongebruikelijk, want we hebben het eigenlijk nooit over één bepaalde kerk. Want dit is voor de hele regio. Maar ik neem er even de eigenwijze vrijheid om vandaag onze vriend Jan Wagenaar te bedanken. Hij is vanaf 74, denk ik, ongeveer altijd in de kerkraad geweest. Op de een of andere manier was hij altijd wel iets. Af en toe moet je voor de kerkorde er even uit. Nou, dan deed hij dat even. Maar voor het wist was hij weer terug in een of andere functie. Hij is nu de voorzitter van het college van kerkrentmeesters. En hij komt aan het einde van zijn termijn. En ik dacht, ik wil hem toch bedanken. Jan, dank je wel voor alles wat je voor onze gemeente hebt gedaan. Dank je wel voor wat je, zo weet ik ook dat het voor jou is, voor de Heer hebt gedaan. En het bloemetje van vanochtend, dat is een klein teken en we vinden nog wel een andere manier om dat nog een keer te doen. We gaan bidden en dan wou ik u huiswerk meegeven. Ik zei al, het is bijna een bijbelschool vandaag. Nou ja, dat kan ook wel, hè, want een dominee is herder en leraar. En vandaag was ik leraar. En dan geef ik u ook huiswerk op. Wat zou u nou kunnen doen met deze preek? Behalve denken van, die voorbeeldjes, misschien wel leuk. Als u nou de komende week gaat bidden, dan zou u de moeite kunnen nemen om in uw lofprijzing, als u dat probeert, om te denken, nou ga ik de Vader eren. Wat weet ik van de Vader? En dan probeer je dingen te bidden naar God toe over de Vader. En dan zeg je, wat weet ik van de Zoon? En dan probeer je dingen naar God te zeggen over hem als Zoon. En dan, wat weet ik over de Geest? Hoe merk ik de Geest? En dan probeer je God te eren als Geest. Dus probeer in uw lofprijzing eens Vader, Zoon en Geest in evenwicht te vereren. Dat zou een huiswerkopdracht zijn. Maar ja, zoals het gaat in de kerk, u kan niet zakken en u wordt ook niet overhoord. Dus, maar sterkte als u het doet. Laten we samen bidden. Vader in de hemel, Zoon in de hemel, Geest die bij ons wil zijn. Heer, u bent groot en veelzijdig. En logisch bent u groter dan ons denken, maar we begrijpen precies genoeg om tot u te mogen bidden. We zijn u dankbaar dat we van u weten dat alles wat u doet altijd uit liefde voor ons is. Dat de Vader ons lief heeft, dat de Zoon ons lief heeft, dat de Geest ons lief heeft. Heer, we vinden het geweldig en we danken u daarvoor. We danken u dat u op allerlei manieren probeert duidelijk te maken hoe u ons wilt bereiken en hoe u ons anders wil maken. Heer, ik heb dat genoemd aan het begin van de preek, gij geheel anders, want gij hebt Christus leren kennen. Wij willen, Heer Jezus, u zo kennen dat wij veranderen. En wij danken u, Heilige Geest, dat u bij ons bent. En we bidden u, in het bijzonder wilt u dan zijn bij degenen die het moeilijk hebben. Bij de zieken. Bij degenen die rouw dragen. Bij de eenzamen. Bij degenen die te kampen hebben met depressie. Met tegenslag. Met zorg. Heer, u heet de trooster omdat u heel dichtbij kan komen. Ik wil u vragen, Heilige Geest, wilt u heel dichtbij komen bij degenen die zo hard uw troost nodig hebben. Maar u toont ook wie de Vader is en wie de Zoon is. Wilt u ons helpen om te geloven? Om te zien wie u bent. En om dan ook de goede dingen te doen. Om gehoorzaam te worden. Vader, we bidden u voor onze samenleving.
Elke keer zullen we opnieuw vragen, help ons Heer om in deze coronatijd de goede keuzes te maken. En wilt u dan vooral zijn bij degenen die leiding moeten geven, bij het kabinet, bij het crisisteam, bij allerlei andere mensen die verantwoordelijkheid dragen, ook in de lagere overheden. Wilt u ze helpen, in het bijzonder als ze u om wijsheid vragen. Wilt u zijn bij allen die in ziekenhuizen werken, die nog nauwelijks bijgekomen zijn, wilt u ze kracht geven om hun werk te volbrengen. En wilt u ze even op adem laten komen. En we bidden u, Heere, voor alle mensen die thuis door de coronacrisis in moeilijkheden zijn. Als mantelzorger, als wijkverpleegkundige, op allerlei manieren hebben ze uw hulp nodig. Heer, we willen dat niet vergeten en niet zomaar for granted nemen. We danken u dat u kracht wilt geven. En uiteindelijk bidden we u voor de wereld. We hebben net een film gezien van MAF. We begrijpen dat wij er zo goed afkomen, omdat we in zo'n rijk land leven. Wilt u zijn bij degenen die in grote nood zijn? Wilt u de vliegeniers van MAF en iedereen die het onderhoud doet, plus alle managers zegenen, Heer, dat ze in uw naam kunnen doen wat gedaan moet worden. Heer, er zijn zoveel dingen die we niet bidden, maar u kent ons hart. U bent een vader. U weet al lang wat we nodig hebben. En daarom leggen we deze wereld, onszelf en alles wat er moet gebeuren in uw hand. En vertrouwen u. En bidden dit in uw naam, in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Als slotlied luisteren we naar het orgelspel over het lied Halleluja, lof zij het lam. En dan ontrolt zich de drie-eenheid. We luisteren naar Simon als hij speelt. Wij mogen de komende week in en we mogen dat leven leiden onder de zegen van de drie-enige God. De genade van de Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest, zij en blijven met u allen. Amen. En daarmee komen we aan het eind van deze kerkendienst op deze een beetje reinige 2 juni 2020. Maar fijn dat je bij u zijn op deze snijn.
We hopen dat je ook genoten hebt van deze dienst. En als je hem nog een keer weer zien willen, dan kan dat. In de rin van de dag via onze website en ook via onze social media kanalen. En van jonne vanaf 7 uur ook op uw televisiekanaal op RTV NOF. Kanaal 20 als je zorgt via Kabel Noord. Via kerkcollector.com kun je jouw donatie dus Jan voor de MAF zendingsvliegers. En ik namens u bevelen video van harte bij je on. En we hopen en we zorgen ik wel dat jou daar weer massaal gehoren jou. Dus daar ben we tieren wie is mij. Wij sluiten al hier vanuit de verbindingskerken in de Westerijn. Een hele goede snee nog te wensen en heel graag ontnijwieken. Doeg.